uur slapen dan nog Wat zal het zijn? Ja. Ik kwam Lekker ontbijt thuis en dan om helemaal 10 uur, fris, hè. 10 uur 's ochtends kwam ik hier gewoon weer binnengelopen. Ja, ik had wel een beetje kaart van alcohol, maar dat was het. En dan gewoon echt. Ja, dat vind ik gezellig. En normaal, ja, als je 's ochtends met plaatjes aankomt en al die DJ's zijn dan helemaal van, ik hoef niet meer. En, dat is hartstikke mooi, hoor. 's ochtends weer nieuwe energie om te draaien. Kom maar op, weet je wel.